Wij zien de rookpluim gewoon verticaal wegglijden en zelfs naar beneden gaan. Wat zou kunnen duiden op kustlijnfumigatie. En je hoeft geen expert te zijn om dat te kunnen zien. En dat baart ons grote zorgen. Wij hebben het idee dat in de praktijk niet gebeurt wat er op papier beschreven staat. Ik al later dan een goed kaart de milieuvergunning, frisse wind is er net gereisd op. Dan moet er dan ook metings komen. Dus niet emissiemetingen wat er uit de pijp komt, maar gewoon wat wij hier inademen op leefniveau. En wie zou dat wel moeten dan? Nou, er zijn toxicologen die dat kunnen. En we hebben al contact met een aantal mensen daarover. En ja, dat is te doen. Pas als je weet wat wij hier inademen, dan kun je ook zeggen van het is goed of niet. De oven had voor heel wat opscorszwargen. Het giebetieden maalik in de gemeente Rieën. Frisse wind kwam, maar als doel de oven te keren. Resultaat: de PvdA kwam in de oppositie, maar levert wel het volslaande college. Een wethouder stapt op, die kon het door de gemietige sfeer. En de oven draait, al een ier. Maar milieuvergunning dus. Nou, je moet dat ook wat anders zien. Als wij er niet waren geweest, waren bepaalde dingen ook niet gebeurd. En we hebben nu natuurlijk wel een raadsonderzoek voor elkaar. Dat komt er binnenkort ook aan, de uitkomsten daarvan. We hebben toch een kritischere blik richting die afvaloven. En we hebben natuurlijk steeds aandacht ervoor. En in dat opzicht denk ik, dat was allemaal niet gebeurd als wij er niet geweest waren. Dan de hazen zelfs. Wat vinden die? Ik ben natuurlijk niet blij met die afvaloven, want je zit toch wel ook in vooral over je kinderen. Van wat voor gezondheidsproblemen hun er eventueel nog van kunnen krijgen. Zeker wel wat goed. Als het afvaloven is, ja, wat moet je anders met je afval heen? Dat groene natuur en zo vind ik gewoon heel erg belangrijk. We zitten hier aan het Waddengebied. Ook heel erg belangrijk. En ik vind eigenlijk dat we het zo een beetje vervuilen hier met z'n allen. En dat vind ik heel erg zonde.